Cultuurclash. Ja, waar heb je geblunderd of wanneer gebeurde iets waarbij je ogen niet kon geloven? Wat is jouw cultuurclash, Jeroen? Nou, één voorbeeld wat me, waar ik niet trots op ben, maar wat wel gebeurde, was dat we in een restaurant zaten ergens zuidelijk van Agadir. Agadir is een beetje de Costa Brava on steroids daar. en daar gingen wij een restaurant binnen en ik vroeg heel aardig op Frans, maar ook in het Engels van do you have the menu? Can you see the menu? En toen bleek menu in dat zuidelijke dialect een mooi meisje te zijn. Dus toen pas begrepen wij dat daadwerkelijk ook drie verschillende dames aan tafel kwamen. Dus maar geen menu. Dus dat is pijnlijk. Over taal gesproken. Ja. Dat was wel een dat is pijnlijk. Ding wat je moet weten. En dat leer ik dan weer van die relatie. Dus dan ga je naar die eigenaar van het restaurant. Mm-hmm. Om dat goed te maken. Want je weet niet wie nog meer gelinkt is met bijvoorbeeld de klant of het investeringsvehikel achter. En daar moet je gewoon op letten. Wat heb je toen gezegd? Die ultimate customer experience. Ja. En wat heb je toen gezegd? Van nee, deze drie mag je meenemen. We willen gewoon drie kaarten. Of hoe heb je we zijn heel gepraat? Subtiel voor de burger gegaan op dat moment. Wel braaf. Exact. Nee, absoluut. Nee, maar goed, dus dat wederzijds respect zit er heel erg in. En dat neem je wel mee. Esther, wat is jouw grootste cultuurblunder daar in Morco? Nou, ik kan mijn eigen blunder kan ik eerlijk gezegd niet zo snel opdissen. Maar wat ik wel, wat mijn cultuurclash was, de eerste keer dat ik er kwam in Casablanca, kwam ik op een kantoor van een Nederlandse vestiging, althans een lokale vestiging van een Nederlands bedrijf, maar het was helemaal Marokkaans, van een Marokkaanse directeur. En de hele indeling van het kantoor was heel klassiek. Dus een groot kantoor met een mahoniehouten bureau en een mooi lederen bankstel en alles erop en eraan. Portretten van de koning aan de muur natuurlijk, enzovoort. Het zag er heel mooi uit. En dan had je eigenlijk een soort glas, maar wel dat kon je dichtmaken met Luxaflex. En daarachter zat eigenlijk de werkvloer. En die zaten ook allemaal keurig netjes te werken. Maar ik zag dus dat de directeur, die had allemaal camera's naast zijn bureau. Eigenlijk gericht op de medewerkers, op de werkvloer. Om gewoon in de gaten te houden, te monitoren wat er gebeurde. En dat vond ik zo gek. Ja. Dat overviel mij. En ik denk van, jeetje, wat ongemakkelijk. Dat zouden we in Nederland nou nooit accepteren. Terwijl in de Marokkaanse context, het is een hiërarchische cultuur. En dat toezicht en monitoren, toch meer een top-down benadering er wel bij hoort. Dat wil niet zeggen dat van een manager of een baas niet verwacht zou worden dat hij voor zijn medewerkers zou zorgen. Integendeel, dat moet hij wel doen. En hoe ver ging dat toezicht? Tot waar werd alles gemonitord? Nou ja, gewoon het hele kantoor stond eigenlijk permanent. Er stonden gewoon camera's te draaien. En hij kon gewoon real-time kijken wie wat uitspookte achter zijn bureau. En ik vond dat gewoon. We kwamen natuurlijk ook vanuit een Nederlands-Marokkaanse kijken van hoe gaat de samenwerking. Er waren natuurlijk een aantal aandachtspunten. En dit was iets wat ik in de Marokkaanse context wel kan plaatsen. Ja. Maar wat voor mij persoonlijk heel confronterend was. Nee, heel herkenbaar, want wij doen ook veel employee experience opdrachten voor de klant daar. Dus dan ben je meer bezig met de collega's en dergelijke. En wij hadden zoiets van, moeten we dan geen sessie opzetten? Dat we een soort van in-house dag organiseren om iedereen enthousiast te krijgen, zoals dat normaal gesproken. Dus nee, dat hoeft niet. Iedereen gaat dat gewoon op. Ze doen gewoon wat er wordt aangegeven. Maar goed, het is Je al gelijk als je in je neus zit te peuteren dat de baas ziet dat je dat aan het doen bent. Ja.